Het is de bedoeling dat de hutfietsers het Alverstede-parcours rijden, maar ook een stukje Oorsludiek. De Spanjaards verkennen van de middelvers de route. We pay attention different things. The landscape is one of them because we would like to have Vuelta in a very nice package. Also the icons, but the most important thing is to come to Netherlands and to show what the real Netherlands, because we want to take Netherlands inside Spain. De Vuelta start in 2009 ook al in Nederland in Drenthe. En ook in 2015 zal het startschot van de Ronde van Spanje hier wezen. Daarnaast is het ook de bedoeling dat ze een stuk door Greensland fietsen en dus ook een stuk door Friesland. Een etappe in de Vuelta is 200, 220, 230 kilometer. Ideaal is de Elfsteden toch ook. Dus het past gewoon op elkaar. Plus het gaat door de meest leuke, mooie gebied. Het enige wat wij gaan doen is nog even een klein lusje of een stukje afsluitdijk. Want dat wilden de Spanjaarden graag. Er moet nog wel een paar miljoen euro geïnvesteerd worden door de provincies, het ministerie en het bedrijfsleven. Drenthe heeft in 2009 600.000 euro betaald. En na het studie van de Universiteit van Tilburg, hogeschool, kwam uit dat het 5,5 miljoen spin-off heeft opgeleverd. Dat betekent een enorm stuk reclame voor Friesland in Spanje, maar eigenlijk in heel Europa. Want de Vuelta is toch een hele belangrijke etappekoers. Hè? Het kan wel eens een enorme happening worden. En het is ook vaak zo dat het publiek rond het wielrennen, dat is ook heel fantastisch publiek. Dus ja, het zou super wezen als u het lukt met elkaar. En wat denken de Spanjaards? It's very nice. In terms of cycling, I think we have here a very good, nice route for Vuelta. And also I've been informed that people from Friesland are very enthusiastic about cycling. So this is the thing that most motivate me to come, you know, the support that we can have from Friesland people. De ronde wordt altijd in de laatste weken van augustus leiden en wordt het maart 3 weken.